We hadden angst voor uzelf. Wat gebeurt er? Wat doen ze met je? We wisten, de Duitsers namen ook wel eens represailles voor de ene door. En dan halen ze mensen uit de gevangenis weg. En die zitten ze ergens neer. Je leeft in een grote onzekerheid en een grote spanning. Dan hadden ze hier een heel groot hal, dat kon makkelijk draaien, maar kon daarin sliepen. Het hal dat weer pakken wij hier dus 3 meter en het weer dus een 81 hoog en een meter of 6 zo lang. En die hebben alle geluk van de wereld gehad dat ze net vonden binnen. Het is begin joontje 44. Nou de Duitse bezetter hield niet meer malje nodig had als arbeidskracht van de Duitse oorlogsindustrie, neemt het verlet om onderzoekadressen ook hield niet meer te. De Frieske afdeling van de Landelijke Organisatie voor Hulp aan Onderduikers draait op volle toeren. In het laatste oorlogsjaar zal het al onderzoekers in Friesland op een nijgoed 30.000. Je kan eigenlijk zeggen, hoe langer de oorlog duurt, hoe groter de druk wordt. Mensen worden opgeroepen om te gaan werken in Duitsland, willen onderduikplek hebben. Mensen gaan staken, willen een onderduikplek hebben. Krijgsgevangenen die misschien weg worden gevoerd, willen een onderduikplekken. En daarnaast had je al de grote groep Joden die al ondergedoken zat. Dus nou ja, dan zie je wel dat het een hoge drukpan wordt. Eveline Stad zit al een jaar in de onderdoek in Dokkum. Als Lieds-Joods-famke bij Doemnie Wrevel en haar huishoudster juffrouw Steenbergen. Wrevel is een van de eerste vrouwelijke doemnies in Nederland en vakgonger in de remonstrantse kerken van Dokkum. Een eindje verderop fungeert de pastorie als teruggangshuis voor Joodske bij oren onderzoekadressen in West-Friesland. Eveline Stad wennet mij nog 2 onderzoekzussen permanent in de pastorie. De een kwam uit Berlijn en de ander kwam uit Wenen. En wij met z'n drieën konden eigenlijk niet meer terug, omdat we geen familie hadden. Maar voor de rest zijn er ontzettend veel kinderen nog geweest die daar een paar weken waren en dan verder gingen naar een onderduikadres. Het waren allemaal Joodse kinderen. Ik herinner me nog heel goed dat we op moesten schuiven in een bed. En dat we soms met z'n 4 in een bed lagen, als kinderen. Het binnen spannende tijden voor Eveline Stad. Want de pastorie wordt geregeld terugzocht door Duitsers. Te gerren met haar beide onderzoekzuskes, maar ze haar dan verstapje. Je hoorde die Duitsers aankomen met een zware laarzen en geweren op de rug. En dat herinner ik me nog heel goed. En dan wist ik al dat we naar het kolenhok moesten. Het was donker, het was koud, zeker in de winter. En dat kolenhok stond achter in de tuin. Omringd door een paar bomen en bosjes. En daar kwamen de Duitsers eigenlijk niet. Want die hadden niet door dat dat ook gewoon erbij hoorde. Nou, en zo hebben wij met z'n drieën de oorlog overleefd. In het noorden en eersten van Friesland wordt de onderzoek voor een belangrijk pad financierd door het belastingverzet. Belastinginspecteurs sluizen op kantoren in Dokkum, Drachten en Ljouwt grote bedragen om belastingjild terug naar de onderzoekhelp.
In de Zuidwesthoeken haar knokploegen die rol. Met oervallen, inbraken en sabotage beziek je de KP's om yield en voedselbon te komen. Om de grootschalige onderzoekorganisatie draaiende te houden. Vier wij de meeste oervallen van de KP vinden dan ook in het Zuidwesten plak. Een van de meest actieve knokploegen is die van Skierne-Goutem, dat bij de Duitsers bekend staat als Das Terroristendorf. De plaats van Jelle en Geertje Bauma is de uitvalsbasis van de KP van Skierne-Goutem. Die onder leiding staat van de excentrieke Gerard Reeskamp, alias Harry, verhinnen drogist te Bussum. Het is een man met verschillende gezichten. Principieel gelovig. Principieel tegen onrecht in casu de Duitse bezetting. Buitengewoon moedig en buitengewoon slim. En tegelijkertijd ijdel, autoritair. Neemt het niet zo nauw met huwelijkstrouw, zou ik maar zeggen. Dus het principiële wat uit zijn geloof lijkt te blijken, dat past hij niet in zijn leven toe. Ik zeg Harry als een grote meneer. Hij roept altijd maar de schouders vooruit. En hij in feite dus paste hij net tussen de oren KP'ers dit jaar in huis om en om. Hij weer duidelijk dus iets oors. Ekkel is er intussen een belening van zijn aanhouding in het vooruitzicht stelt. Reeskamp is net van doel het kalme rond te dwaan. De angst voor een Duitse inval bij de Bauma's dat Reeskamp onderdak had, is alle dagen vielbe. Ook bij de Lietse Hessel. Het gevaar dus, dat zit dus, dat viel dus gewoon dus onheid en mem en elke keer dit je kwam dus, elke keer weer gejaagd. De rust weer net in, maar ik wist net beter. Ik hier dat al een paar jaar meemaken dat die spanning groot weer. Onheid en mem die weer 26. Het is een geleidelijk proces geweest. Werd ze dus stadig en dieper in verzeild raken. Er was een continue spanning in een huis. Die heid en mem dus ik onbewust uitstrelen. Bij de KP Schuine-Goutem stond één ding voorop. Overvallen plegen zonder dat er slachtoffers vallen. Dat was tamelijk uitzonderlijk, want er waren nogal wat KP's die ook slachtoffers maakten. Al dan niet naar rijberaad. Soms ging het wel een beetje erg wild toe, maar soms was daar heel goed over nagedacht. Reeskamp had als uitgangspunt, doe dat niet. Zorg dat er geen slachtoffers vallen, want dodelijk geweld lokte altijd represailles uit. Geen geweld, maar wel maximale intimidatie. Ze hebben wel van boeren geëist dat die melk buiten de normale leveranties om rechtstreeks aan burgers of aan het verzet zouden leveren. Als ze dat niet deden, dreigden die met het doodschieten van koeien. Dus dat is een behoorlijk grove manier van intimideren. Het is 9 september 1944, het gemeentehuis van Rauwert. En daar doen ze een overval op het distributiekantoor dat hier gevestigd was. Ze komen hier binnen en dan zit er een agent van politie die hier de wacht houdt. Die is voor bewaking, voor dat soort dingen. Maar die blijkt in het complot te zitten. Er ontstaat een vechtpartij, maar dat is eigenlijk een fake vechtpartij. Dus die agent wordt buiten gevecht gesteld. Ondertussen halen ze hier uit de brandkast alle spullen. En het schijnt ongelooflijk veel te zijn geweest. Dus enorme stapels stamkaarten, enorme hoeveelheden bonnen. Het was een gouden greep. Er staat zo mooi in het verslag dat ze met open ramen zijn vertrokken en keihard zingend het dorp hebben verlaten. Dus dan zie je wat een enorme euforie dat gaf als het lukte. Hè? En dat was natuurlijk echt een geweldig succes dat ze zo'n enorme hoeveelheid spullen hadden in beslag genomen. Gerrit Fokkema is 20 jaar als hij een oproep krijgt voor de werkstelling in Duitsland. De bezetter had arbeidskrachten nodig om de economie draaiende te houden. Nood hield dit meer Duitse malien en jongens naar het front stuurd werden. Nou, dat ligt dus eigenlijk nergens daar. Nee, wij willen net voor de vijand werken.
Nou, ik heb er wel wat moeite mee gehad eerst. Ik heb er wat moet ik wel weigeren. Want ja, wij zijn opgegroeid met de oorheid die je hebben is strogat jong. En is nou deze oorheid nou, dat weer even een vraag, maar uiteindelijk na je wat advies en een trilken van een dominee ben ik onderdoekt. Ja, en dan moet je verdwijnen. En je leeft eigenlijk voortdurend wat in angst in zo'n onderdoeken stiet. De ene keer ben je veel je wat vrijer dan de andere keer, maar ja, het is toch altijd, je bent eigenlijk altijd op een vlecht natuurlijk, hè, werd je dan ik binnen. Een soort Nederlandse malje volg je Fokkema's voorbeeld. Het tal onderzoekers neemt in rap tempo toe. De bezetter besluit in de maitijd van 1944 zo'n in de machine te straaien en viert de tweede distributiestamkaart in. De eerste distributiestamkaart die is ingevoerd voor de Tweede Wereldoorlog. In een tijd waarin men al dacht van er is schaarste, er komt schaarste aan. En om te proberen alles dat wat schaars was zo eerlijk mogelijk te verdelen over iedereen die in Nederland woonde, werd die kaart ingevoerd. En met die kaart kon je het kleine beetje wat eigenlijk van jou was komen ophalen. Het was een manier om alles zo eerlijk mogelijk te verdelen aan eten. Het is voor de oorlog begonnen met een paar dingen die op de bon gingen. Maar naarmate de oorlog duurde kwam er steeds meer op de bon. En dat ging zelfs tot schoenen toe en fietsbanden. En alles was op de bon. In het voorjaar van 1944 probeert de Duitse bezetter de onderduikhulp te frustreren. Die proberen ze aan te pakken en te denken, hoe kunnen we daar nou een manier bedenken om ervoor te zorgen dat die voedselvoorziening in de war wordt geschopt voor de mensen die zijn ondergedoken. Ze bedenken dan de tweede distributiestamkaart. Die kun je maar alleen maar krijgen als je met je persoonsbewijs in de hand naar de gemeente toe gaat. Ja, dat kunnen onderduikers natuurlijk helemaal niet. Die komen niet aan die tweede distributiestamkaart. En zo probeert men het voor onderduikers heel lastig te maken om aan eten te komen. De inviering van de tweede distributiestamkaart dwingt Reeskamp en zijn knokploeg nog creatiever te wijzen. Nu ook een oervallen om voedselbon buitenmeidsen wordt ook grote partijen sies en malken uit zuivelfabrieken in de Zuidwesthoek geroofd. De fabrieksdirecteuren worden van tevoren door Reeskamp en Simalië van de roof op een hicht gesteld. De afspraken die Harry maken met de zuiveldirecteuren, die weer zodanig zijn dat je met ons ophellen graag, maar je moet er wel voor betalen, want wij moeten onze eigen mensen in de zuivelfabriek en de boeren moeten wij ook weer betalen. Nou, Harry zei, dat regelen we. Maar we doen dus een oorval, dan heb je hem de handen ik vrij, dus naar de Duitsers, we kunnen er niks aan doen. Want ja, we hebben een oorvalhand en die cheese en boter, die is voort, we kunnen er niks aan doen. En dan, dan kwam Harry dus wel even deel dus en die zei, nou, zoveel cheese en zoveel boter hebben we halen, dus dat is de gemiddelde prijs ervan. En die betaal ik die uit. Er zal dus nou, ik reed wel een stuk of 10 zuivelfabrieken wezen. Dus werd de man dus haar oervallen, de meeste oervallen waren in scène gezet. Maar het is net genoeg om het leger van onderzoekers te onderhouden. Er is een soort geld nodig. Mijn naam dus door de KP. Hij waren dus bij de boeren, gingen ze bedel dus. En het waren net alleen de boeren, maar ook de industrie. Nooit gedacht in drills, die het grote bedragen jont en waar zijn verzekering het bedragen jont. Ze hebben dus rondom bij het geld weer, daar moest geld bij komen. Om als knokploeg het werk goed want te kennen, meid je Reeskamp en Simaten collaborateurs die in paard rennen op creatieve wijze onschadelijk. Hier woonde een ambtenares, Riempje Schaap. Het was een fanatieke NSB'er vrouw. En die blokkeerde de boel hier op het gemeentehuis voor het verzet. Dus die moesten uit de weg geruimd worden. En ze kregen dus de opdracht, schiet dat wijf maar neer. Dat was letterlijk de opdracht. Maar daar hield Reeskamp niet van. Dus hij verzon een andere methode. Hij is met iemand hier op een avond naartoe gegaan. Hebben ze aangebeld. Zij wou eigenlijk helemaal niet open doen. Maar ze zeiden, belangrijk, geheime dienst. En toen hebben ze zich naar binnen gepraat. En toen ze binnen waren, toen pakte een van die twee de pistool en zei, we moeten jou nu eigenlijk neerschieten, we geven je nog één kans. Maar zorg dat je hier nooit meer gezien wordt. En vervolgens pakt zijn maat,
Die pakt een schaar en een tondeuze en die scheert die vrouw kaal. NSB-vrouw, midden in de oorlog kaal geschoren. Echt unieke gebeurtenis in de bezettingstijd. Zij is de volgende dag nog hier in de buurt gezien met een hoofddoekje om. Waar de krullen aan geplakt waren. Zodat ze niet onmiddellijk als kaal herkend kon worden. Maar binnen een week was ze weg en was ze naar het westen. Is in Bloemendaal bij een familie neergestreken. En dat is nou precies de creativiteit van die KP Schuine-Goutem. De creativiteit van Reeskamp. Om niet iemand af te knallen, maar op deze manier uit te schakelen. Daar vind ik het een mooi voorbeeld van. Het is begin november 1944. Het jonkende knokploeg van Reeskamp ek de LO-centrale bij de Bouwma's onder dak krijgt. 6 dagen in de week wordt vanuit de vakkamer de onderdoekhelp in Zuidwest-Friesland logistiek onderstuurd. De kamers door, die wie altijd weer die op slot. Maar als er gewoon zin en uitkwam, dan rook een vlug even achterom. En ik dacht van, hé, wat is daar in die kamer? Want ja, mocht ik er wel komen en toen net meer. En dan zeg ik daar op een grote tafel. En 3 man die eromheen zit met al je papieren en zo wat heen. Die bonnen en die distributiestamkaarten, persoonsbewijzen, alle andere papieren die maar rondgebracht worden moesten. Die kwamen hier dus eerst bij elkaar en hier waren ze verdeeld dus over een stuk of 10 rayons. Over Zuidwest-Friesland van Heerenveen, dus Zuidwest-Hoekendel, tot aan Franscheta. En die papieren die waren dan in giro-enveloppen waren die dus dienen en die gingen eerst niet snitsta. Daar via een winkel en daar konden de couriers dus de giro-enveloppen bijhalen. Ik denk wel een 30, 40 couriers. In 1944 werd dat heel behoorlijk geperfectioneerd. Een week later wordt Gerrit Fokkema in Ljouwt oppakt. Na een skoft in de onderdoek is hij even thuis in het ouderlijk huis in de Gisbert-Japekstraat als de Duitsers een inval doggen. Midden in de nacht kwamen ze. Wij lagen naar bed en ze trapten de deuren in en ze stormden me in de boppen. En ze steden van het bed, waar ik maar een kans kregen om in een plakje te komen. Nou, vanzelf de hele huishouding hoe stuur. Wij zijn met de handen in de nek en de pistool achter ons naar die auto gebracht. En toen ben wij naar de blokjespoor gebracht. In de Ljouwter gevangenis komt Fokkema, meisjenheid en broer Ruud op 1 cel. Ze weten dat het elk moment aanroen wezen kan. Je bent in grote onzekerheid. Wij hebben natuurlijk wel verhalen gehad van mensen die voortgebracht binnen. En mensen die deerschuiten binnen. Er zijn wel represailles geweest. Dat kon ons ook komen. Je weet net meer hoe het commercieel. Maar dan wordt het vreed 8 december 1944. We hadden wat rumoeren begonnen en dat we op vreed wel vaker zijn. Dan worden er vaker mensen afgevoerd naar Duitsland of naar Drenthe of weet ik weer heen. Ja, dan gaat de deur open en daar zit een man voor met een zwart masker op en een pistool in de hand. Hij neemt 1 voor 1 uw namen. Ze wisten precies wie in welke cellen zitten. Ze wisten dus, de Fokkema's zitten in cel 5. En hij zei, Fokkema snel eruit en snel naar de gong. Dus naar de gong die vlak naast. Nou, daar ben we heen gegaan, maar ik zei tegen Ruud, die naast me stierf gong. Ik zei, jongen, het is aanroen, wij worden deerschutten. Maar al gauw doch blikken dat Fokkema mij nog 50 oren gevangenen bevrijd wordt. De oerval op de Ljouwter gevangenis wordt in de jaren 50 verfilmen en zal de skieten zien gaan als een van de meest spectaculaire acties van het Nederlandse verzet in de Tweede Wereldoorlog. Jammer. Nee, jullie niet. Gerard Reeskamp speelt een cruciale rol bij de actie. Een peerman later zal onder zijn leiding uit het politiebureau van Snits nog 2 keer een groep verzetsmensen bevrijd worden.
Als de Canadezen in april 1944 Friesland binnenrieden, betekent dat de eind van de grootschalige onderzoekmierskip die in de oorlog ontstien is. En wilst in die eerste dagen na de bevrijding het even lieken dat het volk voor eigen rug te spelen wil, krijg al gauw speciale rugbanken de taak rug te spreken over wat fout wie in de oorlog. In het gerechtshof van Ljout wordt uitspraak die in haast 450 Frieske zaken. 60 daarvan tjemeesken die vertocht worden van verrieën van onderzoekers. Zou toch blikken uit recent onderzoek van oud-rechter Michiel Severijn. Het waren lang niet altijd mensen die tot de foute sector behoorden. Of die NSB'er waren, die achter de Duitse idealen stonden. Vaak is mijn indruk, vaak ging het om mensen die ruzie hadden met anderen, die jaloers waren op anderen en die daardoor gedreven werden om andere mensen te verraden. Ik heb een zaak gevonden waarbij iemand een ondergedoken zoon van de buurman aangaf, omdat zijn zoon, dus van degene die dat deed, naar Duitsland was te werk gesteld en hij niet kon verkroppen dat de zoon van de buurman dat niet overkwam. En dat vond hij zo oneerlijk dat hij toen die zoon heeft aangegeven. De meesten hebben een straf gekregen die lag maximaal op 5 jaar, maar ook daaronder. En die straffen zijn dus lichter geworden dan men aanvankelijk dacht. Toch kun je aan de andere kant zeggen, denk ik, dat het publiek niet ontevreden was over wat er gebeurde. Want er is geen sprake geweest van grote kritiek. En mijn indruk is dat de belangstelling van het publiek voor deze rechtspraak ook snel wegebde, omdat men andere zaken aan het hoofd had. En omdat men zag dat de rechtspraak in goede handen was. De meest in het oog springende zaak is het drama van Ichten, die het 6 Joodse onderzoekers het leven kostte. Burgemeester Marinus Krijger van Lemsterlaan stiet in deze zaak te ruchten. Nadat hij van de SD in Den Haag de opdracht kreeg de marechaussee naar Ichten te sturen. Maar hij liet de onderzoekers te waskooien. Ik heb hier voor mij een brief uit juli 1945... van 3 telefonistes van de PTT destijds in Lemmer. Alle interlokale telefoongesprekken in die tijd, moet u je voorstellen, die liepen via telefonistes. Die hebben dat gesprek met de SD afgeluisterd. En op basis daarvan hebben zij een brief gestuurd aan de minister van Binnenlandse Zaken met het verzoek om de zaak tegen de burgemeester in behandeling te nemen. Hem werd verweten dat hij met de commandant van de politie in Lemmer ervoor had gezorgd dat de opdracht tot arrestatie van de Joden werd ten uitvoer gelegd, dat ze erheen gingen en die mensen hebben gearresteerd. En dat heeft geleid tot het deporteren van deze 6 ondergedoken Joden, die helaas de oorlog ook niet hebben overleefd. De rechters hebben gezegd dat men zich erover verbaasde en ook de burgemeester verweet dat hij niet met zijn politiecommandant heeft stilgestaan bij de mogelijkheid om deze mensen te waarschuwen, zodat ze tijdig uit het huis konden ontsnappen. Uiteindelijk heeft hij 6 maanden gevangenisstraf voorwaardelijk gekregen. Voorwaardelijk wil zeggen dat je de straf niet hoeft uit te zitten als je binnen een proeftijd, die bepaald werd op 1 jaar, geen nieuwe feiten pleegt. Het was een hoogst ernstige zaak met een buitengewoon tragische afloop. En in zoverre behoort deze zaak naar mijn mening ook tot een van de zwaarste die het Hof heeft behandeld. Ook Gerard Reeskamp maakt na de oorlog van het gerucht verschijnen. Voor de deer van boer Hansje Zielstra. 2 maal van zijn knokploeg had Zielstra bij een rouwvoerval zo slim verwonnen dat de boer een paar dagen later komt te versterren. Bij de politieverhoren bestiek het Reeskamp zijn verzetsmaten te beschermen. En werkt het hem zelfs dat toch zijn nezen dat er uiteindelijk zelfs van de rechter verschijnen moet. Ja, hij wordt veroordeeld eerst tot 2 jaar, later in hoger beroep zelfs tot 4 jaar. En daarmee is hij volgens mij de enige verzetsman van allure, want dat was hij, die zwaar gestraft is na de oorlog voor iets wat hij in de oorlog gedaan heeft. Er zijn natuurlijk wel meer verzetsmensen die wat uitgevreten hebben in de oorlog wat niet zo netjes was. Maar dat is altijd door de vingers te zien. Maar Reeskamp is daar keihard op aangepakt.
En dat heeft bij zijn familie natuurlijk tot een enorme wrok geleid. Waarom hebben ze zo'n held niet de status gegeven die hij verdiende? Terwijl aan de andere kant het slachtoffer, de familie Zijlstra, hem altijd als een soort gangster heeft gezien en als de opdrachtgever van een roofmoord. De waarheid zit daar natuurlijk ergens tussenin. Je ziet het wel vaker, dat de oorlog voor sommige mensen een finest hour was. Al zijn capaciteiten kwamen tot uiting in die jaren waarin hij die knokploeg leidde en ook echt resultaten boekte. Daarna is zijn leven volledig ingestort door allerlei samenlopen van omstandigheden, stomme fouten ook van hem, is zijn leven uitgedraaid toch eigenlijk op een catastrofe. Na de oorlog pakt elke nien het libben weer op, om die tjustere jaren zo gauw als mogelijk te vieren. Maar voor Evelina Stad en al die oren Joodse onderzoekers die ertoe libben, zal de oorlog er altijd blijven. Ik werd me bewust van de familie die er niet meer was en die allemaal weggehaald zijn. En emotioneel heeft het me ontzettend veel gedaan. Ik ben daarvoor in therapie geweest. En jaren en jaren lang. En ja, heb het op die manier kunnen verwerken. En ik vind mezelf nu een vrij normaal mens. Nou, er speelde bijvoorbeeld, en dat speelt nog, maar ik kan er veel beter mee omgaan, dat ik het altijd koud heb. Ik heb het gevoel dat dat een overblijfsel is van dat kolenhok. Ik kan niet goed in het donker lopen. Hetzelfde met dat kolenhok, denk ik. Ik heb gelukkig een paar fotootjes van mijn ouders. Dus ik heb wel een beeld van ze. Het enige is dat zij jong blijven en ik was 6 ouder. Het gevoel van eenzaamheid, van verlaten zijn, komt dan toch af en toe weer bij me boven. Zelfs nu nog hoor. En ook al heb ik 100 mensen om me heen, bij wijze van spreken. Het nergens bij horen. Echt alleen op de wereld.